Neuropsychologie met deze. Ja, goedemiddag, met Pierre van Hoek. Dag, goedemiddag meneer Van Hoek. Sorry, ik ga van een vriend van mij gehoord dat er een geheugentelefoon is. Ja, Heb jij daar het nummer van toevallig? ja, dat heb ik. Een ogenblikje graag. Ja. Hallo meneer Van Hoek. Goeiedag, is met Pierre van Hoek. Hallo. Ik heb begrepen dat je het telefoonnummer van de geheugentelefoongeer wilt hebben. Wacht even. Ja. Of voor het nu 2 stuk porren, een bloemkool en tomaten? Net van een geheugentelefoon, ja. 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 Heb je papier en pen bij de hand? Ja, dat moet ik ergens hebben liggen. Moment alsjeblieft. Gewoon Ja, even oké. zoeken. Even kijken hoe ik dat heb liggen. Moment. Ja, goed. Oké, dit is echt helemaal mis. Ik heb het hier. Ik ga het ergens liggen. Ik hier even zoeken. Ik ben zo druk. Wacht. Is goed. Ja, ik heb het. Dankjewel. Goed. Dan is het nummer van de geheugentelefoon Ja. is 0900 09 00, ja. 05, ja. Nee, 0900. 0905, ja. Ja. En dan 040 044. 10. 10. En dan nog eens 10. Dus 0905 044 1010. Nee, 09 09 00 0. 0, ja. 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 en dan weer een 0. Weer een 0, ja. Dus 3 keer een 0, hè? Ja, en Ja. dan 4 4, 0 0, 1. 2, Nee, 1 1, 0 1. en dan weer een 1 Dan weer een 1. en dan een 0. Probeer het maar eens. Ja, dan gaan we het allemaal proberen. Hè? Goed, dan huren Ja. we het wel weer. Ja. Hé, dan heb ik nog een vraag. Ja, Ik ga begrijpen dat je onlangs een geheugentelefoon hebt geïntroduceerd. Klopt dat? ja, dat klopt. Ja, wat is daar het nummer van? Dat heb ik je net gegeven. Goed. Wacht even. Ja, Is ik ga goed. even kijken. Ik wacht Kijk even. erop. Het opzoeken. Hij klinkt wel vind ik vrij jong en vrij... Het zou ook best kunnen dat hij ons voor het lapje houdt, hoor. Even kijken. Ja? Ja, dat is wacht, hier heb ik het. 0900 04 010. Toch of niet? Ja, dat klopt. En dan nog 1-0. Oh, dan ga ik dat dan maar proberen. Is goed. Goed, dat weet ik voldoende. Goed. Dankjewel. Dag. Dag.